Hun zijn nog dommer als ons. Nou, volgens mij beseffen zij zich niet dat zij hier 3 fouten maken. En hoe zit dat eigenlijk met jou? Hallo allemaal, Dutch used to be. Nou, in de intro stonden 5 fouten. Ja, 3 fouten in de zin hun zijn nog dommer als ons. Maar ook 2 fouten in de zinnen die ik daarna zei. Herkende jij al een paar van deze fouten? Of misschien alle 5? Laat het me weten in de reacties. En als je nog niet alle fouten herkende, dan moet je zeker blijven kijken. Ik heb natuurlijk al een paar video's gemaakt over veel voorkomende fouten die studenten maken. Maar vandaag dus een video over 5 veel voorkomende fouten die veel Nederlanders maken. Of veel Nederlanders maken tenminste 1 of meer van dit soort fouten. En natuurlijk is dat dus ook belangrijk voor jullie, want als je die fouten steeds hoort, dan ga jij die misschien ook maken. In deze video dus mijn top 5 met veel gemaakte fouten door Nederlanders en Vlamingen misschien ook, die jij absoluut niet moet maken. Laten we eerst kijken naar de 3 fouten uit de zin hun zijn nog dommer als ons. De eerste is het gebruik van hun als onderwerp. Oh mijn god. Ja, dat is voor mij alsof iemand met zijn nagels over een krijtbord gaat. Oh. Hun hebben, hun zijn. Ja. Maar ja, toch wordt het vaak door mensen gebruikt in zinnen. Kijk maar naar deze voorbeelden. Dus wat hebben hun gedaan? Hun hebben een camera van boven genomen. Hun hebben geen mais en gras. Dat mensen zeggen, hun hebben dat gedaan, in plaats van zij hebben dat gedaan. Hun hebben dat gedaan. Dus hun hebben of hun zijn dommer als ons. Waarom is het geen hun en wat is het dan wel? Hun is in het Nederlands alleen een voornaamwoord voor een bezit, een bezittelijk voornaamwoord. Bijvoorbeeld, als ik zeg, dit boek is van mijn ouders, dan kan ik zeggen, dit is hun boek. Ja, dus dan is het een bezittelijk voornaamwoord, hun boek. Of, ik geef dit boek aan mijn ouders, dan kan ik zeggen, ik geef hun dit boek. Op deze 2 manieren kun je hun gebruiken. Als bezittelijk voornaamwoord of als voornaamwoord voor een indirect object. Voor een meewerkend voorwerp. Nou, als je daar meer over wilt leren, kijk dan deze video en deze video. In elk geval kun je hun niet gebruiken als subject of als onderwerp van de zin. Want dat is dan zij of ze. Ja, dus zij hebben of ze hebben en zij of ze zijn. Ja, dus de eerste verbetering in de zin hun zijn nog dommer als ons is zij of ze zijn nog dommer als ons. Oké, de tweede fout hier is als. Het is niet zij zijn nog dommer als ons. Nee, je kan als niet gebruiken in de comparatief of in de vergelijkende trap. Als er een verschil is tussen 2 dingen. Ja, dan gebruik je geen als. Dan gebruik je dan. Het woordje dan. Dus als je 2 dingen vergelijkt, zoals wie is er dommer? Ja, zij zijn dommer dan iemand anders. Ja, dus dommer dan of groter dan of kleiner dan of slimmer dan. Dus de een is dat meer dan de ander.
Ja, maar toch struggelen nog veel Nederlanders en Vlamingen hiermee. Mag ik je even iets vragen? Welk land heeft volgens u de grootste staatsschuld? België of Nederland? Volgens mij is de staatsschuld van België groter dan die van Nederland. Het is nu groter dan, maar is het niet groter als? Ja, ik denk dat ik daar een fout gemaakt heb. Is het groter als? Ik denk het wel, ja. Ja, nee, dat weet ik niet, dat verschil. Niet alleen de staatsschuld, maar ook groter dan of groter als zorgt voor twijfel. Dus het is niet als, nee, het is dan. Als je twee dingen vergelijkt en er is een verschil, dan gebruik je dan. Maar als je twee dingen vergelijkt en ze zijn hetzelfde, dan gebruik je wel als. Dus even dom als of net zo dom als. Even groot als of net zo groot als. Even klein als of net zo klein als. En het grappige is dat sommige mensen aan hypercorrectie doen. Die zijn zo bang om als te gebruiken dat ze in deze constructie juist weer dan gaan gebruiken. Dus net zo dom dan of net zo groot dan. Nee, dat is dus hypercorrectie. Hier gebruik je als. Ja, als je meer wilt leren over de comparatief, daar heb ik 2 video's over gemaakt. Deze en deze. En deze video heeft meer views dan deze. Oké. Ja, dan de laatste fout in de zin hun zijn dommer als ons. Dat is ons. Dus het gebruik van een voornaamwoord dat voor een object is, in plaats van een voornaamwoord voor een subject. Ons gebruik je als bezittelijk voornaamwoord voor het woorden. Dus bijvoorbeeld, dit is ons boek. Ja? Of je gebruikt het voor een object in de zin. Een indirect object, meewerkend voorwerp, of een direct object, leidend voorwerp. Ja? Dus het boek is van ons. Of iemand geeft het boek aan ons. Ja, dus ons gebruik je daarvoor. Maar in een zin waarin je 2 dingen vergelijkt, zijn allebei die dingen een subject of een onderwerp. En je zou dat kunnen weten omdat je eigenlijk impliciet nog een werkwoord erachter kan plaatsen. Maar toch doen veel mensen het fout. Bijvoorbeeld door te zeggen ook, jij bent groter dan mij. Of ik ben slimmer dan jou. En in het Engels gebeurt het ook vaak. You're taller than me. Or they're smarter than us. Or they're dumber than us. Ja. Maar nee, dat kan eigenlijk niet. Want mij en jou en ons. Of me en us. Dat zijn geen voornaamwoorden voor het subject. Maar dat zijn voornaamwoorden voor een object. Dus dat kan niet. Ja, dus hier gebruik je 2 keer een voornaamwoord voor een subject. Ja, dus het is dan jij bent groter dan ik. En ik ben slimmer dan jij. Je kan er in je hoofd nog een keer een werkwoord achter zetten. Jij bent groter dan ik ben. Ik ben slimmer dan jij bent. Dus, wat was de laatste verbetering dan in de zin met hun zijn nog dommer als ons? Zij zijn nog dommer dan wij zijn. Juist. Dan nog 2 andere veel voorkomende fouten. De eerste is jou zonder w versus jou met w. In de spreektaal hoor je geen verschil tussen jou en jou. Want we zeggen eigenlijk niet jou. Jou met een w is het bezittelijke voornaamwoord. Dus ik kan zeggen, dit is jouw boek. Maar hoor je per se jouw boek? Nee, dit is jouw boek. Het boek is van jou. Nou, je ziet hier met een w, dit is jouw boek. Het boek is van jou, zonder w. Toch schrijven veel mensen het verkeerd. Bijvoorbeeld, dit is jouw boek zonder w. Het boek is van jou met w.
En ik zei ook in de intro, hoe zit het met jou met een W? Maar dat kan niet, want dit is voor een objectvorm, dat is zonder W. En het bezittelijk voornaamwoord is met een W. Dus dit is een fout die vaak voorkomt in geschreven taal. Niet in de spreektaal, daar hoor je geen verschil, maar wel in de schrijftaal. En daar wordt die fout regelmatig gemaakt. Ja, dus als je meer wilt leren over jou met een W, kijk dan deze video over bezittelijke voornaamwoorden. En als je meer wilt leren over jou zonder W, kijk dan deze video over voornaamwoorden voor objecten in de zin. En de laatste, ik besef me. Of wij beseffen ons. Of zij beseffen zich. Ik zei al in de intro, zij beseffen zich niet dat ze die fouten maken. Ja, en ik besef me dat ik deze fout ook regelmatig maak. Oh ja? Besef je dat? Ja, ik besef me dat. Nou, wat is er fout in deze zinnen? In deze zinnen wordt beseffen steeds reflexief gebruikt doordat we een reflexief voornaamwoord toevoegen. Ik besef me. Jij beseft je. Wij beseffen ons. Zij beseffen zich. Maar beseffen is helemaal geen reflexief werkwoord. Dus dat reflexieve voornaamwoord me, je, zich, je, zei ik al, ja, ons, ja, die mogen niet in de zin. Of die horen niet in de zin. Want beseffen is niet reflexief. Maar toch gebruiken veel mensen dit werkwoord met reflexieve voornaamwoorden. En ik ook. Ik weet dat het fout is, maar in de spreektaal gebruik ik het zo omdat ten eerste dit foutje veel voorkomt. En ten tweede, dit foutje wordt vaak gemaakt omdat we een synoniem hebben voor beseffen. En dat is het werkwoord zich realiseren. Ja, dus beseffen en zich realiseren betekenen hetzelfde of bijna hetzelfde. En door de invloed van zich realiseren denken mensen dat het ook zich beseffen is. Ik besef me steeds meer dat Den Haag is echt rijk aan cultuur. Alleen je moet het even opzoeken. En ja, ik besef me volkomen dat dit een zeer voor de hand liggende tip is. Ik sport helemaal niet, dus ik besef me wel dat het op een gegeven moment gaat dan natuurlijk alles extra hangen. Dus zo zie je maar dat soms mensen dingen verwarren en dan zo vaak gebruiken dat je dus het ook gaat gebruiken. En dat is ook met hun hebben of groter als mij of die andere fouten die ik net heb behandeld. Die hoor je zo vaak dat je ze zelf gaat kopiëren en dat je zelf op een gegeven moment niet meer beseft dat het fout is. Ja, apart hè? Ja. Dus beseffen is niet reflexief. Realiseren is wel reflexief. Dus ik besef dat ik die foutjes maak. Of ik realiseer me dat ik die foutjes maak. Nou, ken jij nog andere foutjes die Nederlanders vaak maken? Ik ben heel benieuwd. Zet die dan in de reacties. En als je meer juist correct Nederlands met mij wilt leren, dan kun je abonneren op dit kanaal. Dan kun je ook naar mijn online school gaan en daar een cursus bij me doen. Dan kun je ook een Patreon van me worden. Daar staan nog extra materialen. En je kan me ook volgen op Instagram en Facebook, want daar post ik ook nu bijna dagelijks extra dingen die jou helpen om foutloos Nederlands te leren. Als je deze video leuk vond, geef hem alsjeblieft een like. Deel deze video met mensen van wie je denkt dat ze
deze foutjes maken of die Nederlands leren en zeker nooit deze foutjes ook moeten overnemen. En verder wens ik jullie natuurlijk allemaal weer een heel mooie dag. En dan zie ik jullie heel snel in de volgende video. Doei!